prima Rose e sto a casa e il crava di capitecchius dalla parte sista. Siana, klas smart, Siana, Nissan. Dan ga ik wel gaan. Met man en muis. Maar jij hebt het overleefd. Zijn ze allemaal? Allemaal, ja, spijtig genoeg. Maar jij hebt het overleefd. Hè? Vertel mij eens terug wat er gebeurd is, hoe het mogelijk is. Ik weet er eigenlijk niks meer van, vader. Helemaal niks. Maar wacht, één ding weet ik nog. Ik heb iets gehoord. Ik heb een meisje gehoord. Oh, en geen gewoon meisje, vader. Het was een meisje met een wonder mooie stem. Zij heeft mij gered. Ik moet haar gaan vinden. Met haar wil ik trouwen, vader. Ja, we moeten haar vinden. Trouwen? Ja. Maar dat kan niet, hè. Je hebt hem al eens nog niet gezien. Dat kan alleen maar bij blind getrouwd. Vader, ik voel mij toch. Een zacht en warm bed om nachten in te dromen. Ik mis het leven op het land, maar leef me nooit verdween. Een zeemeermin hoort daar niet thuis, maar wel diep in de zee. Geef me vleugels, ik wil vliegen op de golven van de wind. Geef me benen, ik wil ook een hard geluk. Dat ik niet vind, want het water is niet thuis niet, maar de grote tranenzee. Geef me vleugels, lieve prins, toe, neem me mee.
Ze was furieus. Wat wicht van een zeemeermin was er met de prins vandoor. Er moest iets gebeuren. De prins mocht niet verliefd worden op die kleine fix. Er moest iets gebeuren. Ze had zelfs de gelegenheid nog niet gekregen om haar dochter voor te stellen. Maar dat was misschien zo slecht nog niet. Ze moesten ervoor zorgen dat de prins vooral niet verliefd werd op Lize, maar op haar dochter Salomon. In het onderzeekasteel van koning Neptus ging het er ondertussen al heel wat vrolijker aan toe. En dat gaan we vieren. We gaan er een groot feest van maken. We gaan dansen, zingen, springen en we gaan muziek maken. Oh nee, die wacht hier. Die vragen we weer dit jaar. Ja, ik ga jullie een cadeautje geven, maar je moet mij één ding beloven. Dat je het een ganse dag moet dragen. Amai. Het zijn er vier. Rood kapje. Op Facebook, hè, man. Ja. Ja. Zijn er wel heel veel? Ja. Veel meer dan deze morgen. Ik ga jullie geen hoedje geven, maar ik ga jullie een flinke zoen geven. Corona. En ik wens jullie allemaal een fantastische verjaardag. Jullie komen terug aan was mooi. Oh, die hebben mooi gedanst. Ondertussen was de zeeheks met haar glazen bol te weten gekomen dat de kleine zeemeermin haar te snel was af. Hoe dat we dat hier gaan fixen. Geef me de kracht. Eeuwige vlam. En laat
de koele kikkers tot mij komen, zodat ik in stemming kom om te brouwen. Zodra Lize het drankje had uitgedronken, kon ze geen woord meer uitspreken. Ze greep naar haar kind. Ze rende op het strand als twee kleine kinderen. Het waren beste maatjes geworden. Al die tijd probeerde Lize hem iets duidelijk te maken. Maar dat lukte maar niet. Ze werd er moedeloos van. Zeg eens, Laurent, dat meisje... Ja, ze moet weg. Ze moet weg, vader. Nee, ze moet helemaal niet weg. Ik heb haar gezien. Ze is mooi, ze is jong, ze is lief en ze maakt haar geluk. Ja, ik word daar blij van, maar ze is niet het meisje. Ik ben toch op zoek naar het meisje met die wondermooie stem. En zij heeft dat niet, vader. Ja, maar ik weet toch dat je mij eens gezegd hebt, van een mooie tafel kan je niet eten. En dat is waar, dat weet ik. Maar in dit geval zou ik nog liever van honger sterven. Nee, vader. Nee, ik ben op zoek naar het meisje met een wondermooie stem. En alleen haar
wil ik hebben om te trouwen. Ja, vooruit dan. Dan is dat niet. Wat voor jou goed is, is voor mij ook goed. Oké. Klaar. Maak het in. Dat is niet gemakkelijk. De prins, die het meisje niet langer valse hoop wilde geven, vertelde haar dat hij eindelijk op zoek was naar een meisje met een mooie stem. Lize probeerde zich met al het mogelijke verstaanbaar te maken, maar het lukte haar maar niet. Wanhopig klampte ze zich vast aan de prins. De prins smolt weg bij de innige omhelzing en dacht bij zichzelf: Misschien moet ik die zoektocht maar opgeven en bij dit meisje blijven. Net op dat moment hoorde hij opnieuw die wondermooie stem zingen en verscheen uit de zee Salamon. De prins liet Lize staan en vloog naar Salamon toe. Jij bent het die me uit de zee heeft gered. Laat mij met je trouwen, riep hij uit. Ja, Gust, de garnalenlakei, want die bestaan, had alles gehoord en gezien en had ondertussen enkele zeedieren in vertrouwen genomen. Hij was immers ten einde raad. Het slimme zeedier fluisterde hem echter toe dat alles nog niet verloren was. Want als die Salamon met de prins zou trouwen... De felle oranje. Dat is een krap, hè? Ja.
Oh, vader, natuurlijk wil ik trouwen met haar. Juffrouw Salomon, neem jij mijn zoon prins Laurent tot jouw wettige echtgenoot en ga je hem trouw blijven in goede en minder goede dagen, in droge en natte dagen. Dat is toch ja? Dom zeer hier? Maar wat gebeurt hier nu? Nog voor Salomon uit haar woorden komt, wordt de betovering verbroken. Die krabben daar hadden de haaien kunnen verjagen. En door de magische krachten van de zeesterren brak de glazen bol van Salomon maar liefst in 1000 stukjes. Waardoor de stem van Lize terugkwam. Ja, kom. Kijk ze. De zus gaat komen dansen. Kijk ze, daar komt hij. Kijk, de zus komt. Vies, dat is een weer verder. Lize, hè? Ja. We kunnen naar uw schoentjes kijken. Ja, hier. Die zwarte bottekjes met die pomponnetjes aan. Ah ja, die derde van rechts. Zo schattig. In het geel is ze. Ja. Als je grappig. Alleen die bottekjes met die gingen. Jawel, daar. De vierde van rechts. Kijk maar, dat is een naam die dat er blijft staan, maar dat hier was. Ja. Als je schattig. Ja, dat dat is zo schattig. Zo tof gewoon verder.
maar vertelt u mij dan. Hoe komt dat nou toch? Nee, was gebleven. Mijn toekomst was waar. Niet gedreven, alleen de vraag. Thank you.
Ja, dat is wel de moeite.